De Nationale Bloedbank van het Surinaamse Rode Kruis is op zoek naar meer bloeddonoren. In verband met Wereldbloeddonordag vandaag bedankt de bank iedereen die vrijwillig bloed afstaat voor de mens in nood. Die bijdrage is echter nog lang niet genoeg om de lokale markt te voorzien. Dat zegt Ellen Jane Burleson, coördinator donorbeleid en communicatie. De dankzegging is eigenlijk dat je even stilstaat op die dag wat het belang is van bloeddonorschap. Wat het belang is van bloed voor mensen. Kijk, bloed geeft leven. Wij zeggen ook altijd natuurlijk in onze campagnes, Gi Brudu is Gi Libi. En bloed is ook hetgeen wat ons bindt als mensen. Maar het is natuurlijk ook hetgeen wat wij alleen onderling aan elkaar kunnen geven. We kunnen het niet zomaar uit een schap uit de winkel halen. Het kan niet gemaakt worden of nagemaakt worden. En geloof me, dat is al geprobeerd. En we kunnen het ook niet van dieren krijgen. Is er genoeg bloeddonor in Suriname? We hebben zeg maar iets van 6000 geregistreerde bloeddonoren en we streven ernaar om naar de 7000 te gaan. Kijk, zouden we 8000 hebben, dan zijn we natuurlijk helemaal gelukkig. Maar goed, ik bedoel, het komt en het groeit. Donor Ramis Shinta Singh heeft vandaag voor de 55ste keer bloed afgestaan. Hij gaf de eerste keer bloed toen zijn moeder ziek was en bloed nodig had. Ramis heeft ook anderen in zijn omgeving gemotiveerd om bloeddonor te worden. Nou, eigenlijk, als je hier binnenkomt, dan ga je naar de balie, krijg je een formuliertje waarin alle gegevens al vermeld staan. Je gaat prikken, je HB wordt dan gecheckt. Vandaag heb ik gemerkt dat er een nieuw systeem is waarbij je alles zelf moet aangeven. Ben je aan het binnenland geweest, et cetera. Dus al die vragen zelf beantwoorden. Gewoon, normaliter werden de vragen gesteld, dan moest je antwoord geven. Dus dat is een nieuw systeem. En dan wordt je HB gecheckt. Is je HB goed? Voor mannen moet het zijn boven de 8. Bij vrouwen moet het ietsje lager, mag het ietsje lager zijn. En dan, als dat goed is, dan wordt je bloeddruk gecheckt. En dan dat is het. En dan moet je dan afstaan. U heeft het over een verhaal dat een familielid bloed nodig had en dat heeft u gemotiveerd. Hoe was zo'n verhaal? Over wie gaat het precies? Mijn moeder lag in het ziekenhuis en zij moest geopereerd worden. En toen moest er bloed worden afgestaan. Dus eigenlijk moesten we zelf zoeken naar donoren. En zodoende, mijn vader heeft een paar mensen gevonden. Dat was in die tijd zo. Hè? En zodoende dus, ben ik begonnen om bloed af te staan. Bloeddonor Ramis Shinta Singh, die vandaag voor de 55ste keer bloed heeft afgestaan. In verband met Wereldbloeddonordag heeft de bloedbank alle vrijwilligers bedankt voor hun liefdadigheid.